Ik begin morgens eigenlijk altijd met een kop melk. Dat maak ik dan even warm. En dan speel ik even, nou ja, ik weet dat hoe je bent, maar ik ben ook nog een beetje christelijk. En dan speel ik altijd van grote God waarover u Heer, o sterke, allersterken. En dat vind ik een goed begin, want die zegen die vrees ik dus voor al die mensen die ik ken en de familie van mij, en dat ben wel 45, dat ik net meer rally wil. Nou, je hebt het wel, je stikt nog van alles in, hè? Zo. En dan steen ik een hoop prijzen op en dan kan ze hunzelf redden en dan gooien ze maar wat in de kas. Maar ja, daar ben het weet ik een hoop mensen die hebben geen kasgeld meer. Nee. No? En hoe moet dat dan? Maar als ze hier hebben, nou ja, dan is het niet zo slim, dan smeren ze maar. Ik wil kasgeld hebben. Je moet erop denken dat je je net hoeft stroffelen, hè. Als je nou een paar dingen bent die je broeken kennen, dan jou je maar 4 euro. Nou ja, wat vind je er mooi, want daar hebben wij eigenlijk altijd voor een gedeelte van leefd, no? Ja? Ja, daar hebben we van leefd. We gingen van mij naar de vlooienmerken en toen weer het hele oors. Toen kwamen de kopelui, ik kreeg alle dagen kwamen je meesten in je lood, gewone meesten, maar ik kopelui. En die kochten dan soms partijen van me op. Nou, nou hij met wat jongen denk, hè? Maar komt er nog een protomeesken? In toeristisch seizoen naar wel, maar oors net eigenlijk. Maar joh, die een meer voor de kost. Fietsmakers van Gouw, Peter Hoor, die komen nog van Waaien en kranten maar verschillende auto's. En eindelijk worden nou. Ja. Hij met dat noten net verveeld en ik schaar je nou ook altijd naar beton. Maar het stelt, ze vallen net meer voor. Maar ik ben niet blij dat ik er net meer van bestaan hoef. Nou. Zo, als ik dan maar een beetje bestand beloven mij. Maar ben je nog wel op zoek naar je dingen dan? Voor in de winkel? Nee, ik ben blij dat er bij wat voor is. Nou, je zult wel, je stiet ik van alles niet, er stiet je nog in, hoor. Zo, dan gaan we naar de overhouding. Zo, dat weer de fietsmakerij. Nou, zo hier heb ik dan dat hak en dan maak ik dan je aangekoren. Dit is dan zo'n eindkoer. Zo, die is bakken van ruit en van bies. Zo. Oh ja. Hier heb ik even een begin maken van een eindkoer. Nou weet ik het niet meer, maar ik heb al honderden maken, honderden. En dan loeken wij die er terug in. En dan zetten we die weer vast. Zo. Die bloemen die heb ik gekregen toen ik ben in februari 92 geworden. Zodra ik van bed kom, dan begin ik altijd even oefenen. Sommige keer zo, sommige keer zo, sommige keer zo, sommige keer zo. En dan druk ik altijd nog even sommige keer op. Ik doe het nog net sommige keer. Nee? Maar dan moet je me maar over, maar zo. Zo. En dan doe ik dat sommige keer. Ik ben hier eigenlijk altijd lekker in dit huis wennen en toen ben we getrouwd. Ik heb een vrouw gekregen uit het Prikkelaan, uit Gasterlaan. Die hoopt
21 april, 94 jaar te worden. Ik weet eigenlijk wat, nou ja, ik nam het leven net al te ernstig, laat ik het samen zeggen. Dat ik dacht, ik moet maar een beetje leiding hebben. En zodoende heb ik met mijn oudere vrouw getrouwd. En dat is goed lukt, want ik ben al 62 jaar getrouwd. Ja. Dat is wel mooi. Ja. Nou, Maar jouw vrouw die zit in een verpleegtehuis, toch? mijn vrouw zit in Ierland, ja. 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 Is het al lang zo? Ja, die zit er zowat al een jaar in. Oké. Ja. En hoe is dat voor jou? Ja, het is vanzelf net zo leuk, maar ja, dan moet je maar leren leven, hoor. En medisch dan ging ik meestal naar de fietsgitaar, maar zo het waar, dan ging ik bij de taxi, weet je wel. Als het daar zo wat warmer is, dan probeer ik het dan maar op een fiets te doen. Nou, dat weet.